De Extra opent met het bericht dat gisteren een verdachte uit Haiti en een verdachte uit Venezuela voor de rechter op Curaçao verschenen. Dat gebeurde tijdens een proforma zitting over de brand in het belastingkantoor. Die brand vond vorig jaar augustus plaats. Om de twee voor de rechter te krijgen is nauw samengewerkt met justitie in Haiti en Venezuela. De twee worden verdacht van betrokkenheid bij de stichting van de brand. De zaak wordt 8 juli inhoudelijk behandeld. Het cruiseschip MS Bramer, dat dinsdag op Curaçao aanmeerde voor corona-onderzoek bij enkele passagiers, zou daarna naar Barbados gaan, maar dat land weigert het schip. MS Bramer vaart nu rond op de Caribische Zee. Er wordt gekeken waar het cruiseschip kan aanmeren en de passagiers in quarantaine kunnen worden geplaatst. Zeker 5 passagiers van het schip zijn volgens epidemioloog Izzy Gerstenbloed besmet met het coronavirus. Curaçao heeft het RIVM in Nederland hiervan op de hoogte gesteld. Op het schip zitten veel mensen die afkomstig zijn uit de Filipijnen. Er zitten 1 of 2 Nederlanders aan boord. Gisteren werd in het parlement van Curaçao uitgebreid gesproken over de luchtvaartsector op Curaçao en vooral het punt om te proberen dat Curaçao weer op de hoogste categorie van veiligheid binnen de luchtvaartsector komt. Daar wordt al jaren aan gewerkt en parlementariër Jaime Córdoba vindt het ongelooflijk dat ook de huidige minister van Verkeer en Vervoer het maar niet lijkt te lukken om dit te verbeteren. Volgens hem kost het daarna het publiek ook nog heel veel geld. Er zou miljoenen zijn verspild zonder concreet resultaat, aldus Córdoba. Een 42-jarige Curaçaose man is gisteren aangehouden in zijn huis aan de Montezumaweg. De man doet zich al enige tijd voor als piloot. Hij plaatst foto's op sociale media van zijn werk als piloot, kleedt zich als piloot en heeft documenten vervalst. Hij wordt nu verdacht van oplichting en het huren van spullen onder een valse naam, waaronder een pick-up. Een man is gisteren aangehouden op de Dominguitoweg. De politie zag hem rijden op de Cracoesbaaiweg en daar zou hij zich verdacht hebben gedragen toen hij de politie zag. Hij negeerde erop een stopteken en een politie zette een achtervolging in. Die eindigde op de Dominguitoweg. Wat de man allemaal op zijn kerfstok heeft is nog onbekend, maar hij heeft in ieder geval marihuana gerookt in de auto waarbij kinderen aanwezig waren. Het Openbaar Ministerie op Sint Maarten heeft gisteren 6 jaar en 6 maanden geëist tegen de Sint Maartense politicus Theo Heiliger. Hij heeft volgens de OM miljoenen dollars aangenomen bij een groot aantal bouwprojecten op Sint Maarten en zou ook betrokken zijn geweest bij het witwassen daarvan. Het heeft allemaal te maken met de zaak Larimar. Dat gaat over fraude en corruptie binnen de Sint Maartense bouwwereld. Heiliger zelf ontkent alle beschuldigingen. De Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten heeft besloten om een Instant Payments, Clearing en Settlement Mechanism in te voeren. Dat gebeurt naast het huidige transactiesysteem. Het houdt in dat een groot deel van de betalingen tussen banken op Curaçao, Sint Maarten en Bonaire binnen 10 seconden zullen worden verwerkt. En dat is voor veel klanten positief nieuws.